Goed, wij maken dus ook voor de apotheose, want we krijgen het kampioenschap. Hè? Al die hinders die we hier zien, al die toppers. De sfeer werd ik even flink deel zet, my queen. Nou, dat krijgt mijn muziek. Ja, dat weet ik, Henk. Dat binnen ik wend. We zullen eens even zien. Spannend wordt het. Waar word je straks? Waar word je straks? Kampioen bij de oude hinders, de reservekampioen. Kampioen bij de jongere hinders en de reservekampioen. En waar word je aan het eind van de dag de kampioen van de dag? De algemeen kampioen en de reservekampioen. Vleedier, wie het Johannes, Fjouwer 8 Fjouwer en Hessel Fjouwer 8-0. Ik had het idee dat dat wel eens oorswijzen kan dit dier. Eén ding is wist, de temperatuur die rent nou al op. Het is zover. Guidon, de kampioenskeuring. We gaan beginnen met de oudere hengsten. Iedere hengst heeft zijn fans. En die fans die willen we graag horen. Als ik ze straks ga voorstellen, is het aan u om de jury over de streep te halen. Om uw favoriete hengst kampioen te laten worden. Hier op de keuring. Ja, we hebben het al zijn, hè? Die kampioen nu de andere categorie in 2 onder mij 5 Championship now. die mij hier achter presence aan in de klasse voor de oudere hinders. En nou, daar zitten natuurlijk nogal wat publieksfavorieten tussen, dus daar zit het publiek ik zeker jaren. We gaan denk ik naar een prachtige slotakkoord van deze schitterende dag. Jasper, nou ja, die rond op in. Jasper 3-6-6. Ja, het grote verschil natuurlijk daarin is wel heel nadrukkelijk dat er hier nou aan de hand voorgebracht wordt. Hè? Dus dat zal toch, denk ik, wel wat consequenties hebben kunnen voor zijn presentatie. Want die weer van een mooi subliem. Maar ja, ik ben heel benieuwd wat dit... Maar had je net nog een publieksfavoriet houden, Henk? Ja, steekt er met kop en schouders bovenuit. En zeker, het wordt nog beneden druk als het relateert aan zijn leeftijd. Die maai al 21 hier. Hè? Ja, en die... Kampioenschap 2016. Oude hengsten, die wordt de reservekampioen. Die wordt de kampioen. We gaan zo dadelijk nog één keer aan die borsten aan hengsten opstellen. De ringmeester, daar dan. Jasper 3-6-6, Beert Fjouwer, Olve aan, Fjouwer 16, Tjalle Fjouwer, Fjouwer 50, Torben Fjouwer 6-6, Reinder Fjouwer 5-2, Stendert Fjouwer, Fjouwer Zoon, Maurits Fjouwer 3 Zoon en Norbert Fjouwer, Fjouwer. Het is een eregalerij van tophinders die je nou binnenstiert.
En daar moet dan als de eerste en de reservekampioen uitkomen in de oudere klasse. Hoe wordt dat krijgt die in Henk? Vooral ik voor de meesten die het nog net jaren zien hebben. Wat krijgen we voorschotelen aan finale? Ja, ik ben even benijd, want dat kan per hier soms samen bij verschillen. Dat wie zelf ik nog wel van vorige edities. Als deze Hinsnik allemaal de kans krijgen om nog een keer in draf op te treden. Daar ben ik wel even nieuwsgierig naar, want dat weet ik nou van nou dit plak ik net. Het ken ik bij ze hebben nou even Roengeensjoerd in stap. Het zou kennen dat ze er een aantal, misschien toch op basis van de klasseringen uit de vorige individuele rubrieken. Ja, fysiek je de baan te verlitten. Maar ja, misschien laat ze het toch ook al even dragen. 3, 6, 6. Het liep erop dat ze allemaal even draven lieten. Dat zou ik terecht vinden. Beert 411. Aan 416. Maurits 437. Norbert 444. Standard 447. Reinder 452. Challe 454. En Torben 466. We gaan in stap. We gaan er in de eerste ronde al een aantal uit. Alle heren in stap Hey. en dan wordt er dus inderdaad in die eerste ronde een aantal hinders uithellen. Nou, we kennen dat moment, dan rent als de speaker waarschijnlijk naar de hoeken van de zaal. En dan zei er welke hinders had er blowen mee. Ja. En welke hinders had no als de arena verlitten zullen. Altijd een hele aparte spannend moment. Ja, ja want als dan ik nou weer een keer juist, het ben wel oudere hengsten, maar als voorbeeld nog even weer naar Jasper Sjost. Ja, dat is de oudste van het zeilschip. Dus ik op het punt van, ja, misschien wat dwarsems. Kan je dan misschien zeggen, ja, nou ja, de manenkamp die begint al wat om te vallen als hem nog eens juist hebben. Ja, het rechtje liet het wel een beetje afweten, ja, moet je dan staan hier sterk op straffen. Terwijl Ja. er aan de andere kant hier nog eens een jongen gaat van een mooie rondwaalste. Ja. Die oude wagen die is verrekte dreig. Want ik denk dat het publiek eigenlijk wel dat het erin bloedt. Ja? Alleen nog voor de draf. Ja. Maar is er ruimte voor dat soort sentiment, Henk? Nou, dat hoop ik. Ik vind het eigenlijk, er is wel een protte season. Want ik bewegen tot op hege leeftijd een goede draf. Is toch ook een kwestie van ja, een zekere kwaliteit. En dan maak je er exterieurmatig om mij hier en daar nog wel eens. Maar dat is mijn mening, hè. Hier en daar wat slijtage optreden. We kennen dan de jury oerlid en ik zag dat de speaker deze kant uitkomt. Nou. En dat er dadelijk het antwoord jouwt op die Ja. vragen die wij stellen. We hebben alle hengsten vandaag al gezien, dames en heren. We doen ze het niet aan om zich nog allemaal een keer in draf te presenteren. We gaan al afscheid nemen van een aantal van deze tophengsten. Met die verstande dat ze natuurlijk het heel erg ver hebben gebracht. Horen tot de top van het KNFPS. Jasper rint vooraan. Ja. Achteraan beginnen. Even halt houden, mensen. Hier is Jasper 366. De deur is open. Gaan we afscheid nemen van Jasper? Nee, dat doen we niet. En dat vindt het publiek mooi, dat vind je zo mooi, vind we eigenlijk al helemaal Weer mooi. Oh, net dan. 411. Jasper mij blowen. Kijk, kunststoer staan. Beert 411 blijft binnen. Beert, ex-aan Grutte kampioen. Mij binnen blowen. Aan 416.
Prachtige behang, stoer zoals hij erbij staat. Maar het doek gaat vallen. Met een geweldig applaus voor aan 416. Trekkers bij de keuring. Als ze er te vol hoe ze dan mij ze eruit. Correct. Maurits 437 staat te popelen om de baan te verlaten. Maar dat mag hij niet, want hij blijft binnen. Bij lovende woorden is een passend afscheid vaak. Norbert 444. Kan hij nu al naar Amerika? Of blijft hij binnen? Nou, wat denkt u? Hij blijft binnen! Fjouwer hinders die het nou al binnenblowen. Ja. Standard 447. Nou, Dick, verwacht je dat die net bent? Ja, dan ben je een meter te ver, want helaas Standard gaat de baan verlaten. Reinder 452. Glans erop, statuur, mooi behang. Maar we gaan afscheid nemen van Reinder. Nou, ja, ik ken je toch wel heel goed, mijn libje. Maar deze kar van Challe de jury. 454. Nou, met zoveel aanhang, die blijft binnen. Torben 466 gaat de baan verlaten. 5 hengsten nog over in de kampioenskeuring, dames en heren, bij de oude hengsten. 1 wordt er kampioen, 1 wordt er reservekampioen. Hengsten gaan de baan verlaten, komen 1 voor 1 nog een keer binnen. Ja. In catalogus volgorde. En zo krijgen we dus Norbert Fjouwer, de kampioen van 3 keer op Riegen, behalve verleden dier. Die nou naar Amerika verkocht is. Tjalle Fjouwer. Jasper Trijs, zij misschien wel de publieksfavoriet. De haast 21 jaar oude Jasper Trijs, zij Beert Fjouwer, Olve, ik een voormalig kampioen. En aan Fjouwer 106. En die 5 die komen alle jaar weer om en ze leren nog een ronde in de Arena Dwaan. En dat is vooral voor de oude Jasper, denk ik, toch best nog wel een inspanning, Henk. Ja, maar ik vind het een heel teruchte beslissing. Net alleen nog op basis van het feit dat het de publieksfavoriet is. Maar denk ik, steekt het er bovenuit. Maar puur op basis van wat die hier op deze leeftijd nog zijn leeft. En dan draf. Jasper 366. Henk zit hier nou zag het njokken met die klappen, die ken ik onder in het publiek steken. Zullen we er eens even goed naar, we kennen het mooi zien, Henk. De voorbrenger hier er wel aan. Die moest door de plantenbakken heen. Ja. Volgende rechtstroom binnen. Nou, ik vond het toch geweldig. Mensen gaan lekker weer zitten. Niks aan de hand. Oei. Beert, Fjouwer 111, de zwaarde in de Riegen. Nou, dan zien we zien dat de zoon het ik van de Heid winnen kan, Joet. Dat is wel eens eerder gebeurd. Even rustig in. Wat een statuur toch. Ik zat er destijds als een koning hier in de piste in Ljouwert in het WTC Expo. Die al kampioen in 2006, die hier Henk. Het is toch formidabel dat het dan toch samen warm bloeit. Dat is het hoe duurzaamheid. Nou, die rent toch superlien. Oh. Ah, nog fantastisch. Lienig. Werkelijk weer schitterende lust van deze. Next one, please. Can you give me
Spannend mensen, spannend. Maurits, dat is... Nou ja, dan heeft het ik ook niet die ik bewezen het in Tuur, met name voor de CS 2 keer kampioen geweest. Provincie Friesland, prijs 2 keer woont. Is een sporthinder in optima forma. Dus ik ben benijd dat er hier een rol van budgetting spelen kan in deze ja, toch wel hele kwalitatief sterk bezette finale. En de fields, de meest equal, de spanning ik in de hal, hè? 7. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up, tomorrow. Het verschil is zo verrekte minimaal, hè? Iets minder uitsprutsen, maar we dat zeggen. Ja, Ietsje minder uitsprutsen. ja, klopt. Wat een kampioenschap dit jaar. Ja, en dan krijgen we nog een... De knaller eigenlijk. Ja. Ja, maar... Ja, Norbert. Drievoudig kampioen. Je wordt naar Amerika verkocht. En nou zie je dat er in dit laatste optreden hier, want dat wordt het waarschijnlijk. Ja. Dat er nog eens een keer een kunstje flikken kan. Ja, en dan moet ik als vakker en als liefhebber ik eerlijk zeggen dat ik het hem ik nog wel gunnen zoeken. Op het hechtepunt de grote doorboer om dan nog een hele goed werk in de Amerikaanse vakkerij te doen. Ik weet nog dat het verleden hier toch eigenlijk wel een beetje als verrassing net bij de eerste 2 siert. Ja. Dus ja. Het toch formidabel zat er een Michel in. Het eigenlijk net een fout maken. Misschien kunnen we dat nog even rondzien, want het is toch wel indrukwekkend wat het hinder zeer leidt. Wat een atleet. Ja, en verleden die ziet er een proton regelmatig in, wordt hij er eigenlijk in de ring van de dag beter en beter. Ja. Maar en dan ook zorgen wat er dan in de finale zeer leidt. Maar ja, door die kennis heeft met name ik van als de coördinatie goed klapt, daar ben ik nog wel weer benijd naar. Ja. Ik vond een sublieme ronde van Norbert. En dan krijgen we nu nog Tjalla, Fjouwer, 4 Fjouwer, dat ik me net vergis. Ja. En ik die. Ach, zie ik nog wel kansrijk in dit geweld. Want daar kan het wel over eens wijzen dat het... Tjalle 4-4. Jongen, wat een prachtige strijd hier. Ja, 2 keer reservekampioen. Ja. De stegen in, duidelijk. Maak het toch even een lietsfoutje in de achterhand met name. Maar springt wel weer direct in het goede ritme. Waarom, hè? Het is vanzelf dat hier een rondje maar wat ze krijgen. Ja. De performance van de dag hield mij, wat liet ze hier nou nog zien? Ja. Het kan ik een optelsom wezen. Hè? Wat de jury van een maand jongen het bij de rubrieken. En wat ze hier dan nog een keer zien laten dat het een soort van optelsom wordt. Wie de beste dan wordt. Als het puur op basis gaat van wat je nou zien laten wordt. Ja, dan kan je misschien een oorutslag krijgen. Maar ik vond het wel werkelijk weer van een heel hoog niveau. Het was hij toch heel voorzichtig aan een prognose te wegen. Ik kan me net voorstellen dat de kampioen... Maar even weer wat omtje in 2000, de kampioen van 2002... Je nou nog dat kampioen. nou nog een keer doen. Nee, maar dat ben ik wel een beetje bij die eens. Ik zou het hem wel gunnen, maar ik verwacht het ik net. Ik denk toch dat het gaat in die orencategorie tussen mijn naam en Norbert Beert, die ik heel bijzonder goed vond. En als outsider dan misschien nog
Ja, ach, voor het wurg is. Hè? Want het is hier al heel krap. En dan heb ik meestal gezegd, maakt het eigenlijk niks uit, want ze zijn allemaal mooi en ze zijn allemaal zwart. Maar, Ik zei het verleden direct al en ik denk dat Norbert er toch weer bij zit. Maar we zullen zien. Ja. Ik zou het hem zou kunnen. Ja. Omdat dit vermoedelijk zijn laatste finale optreden is. Wat zou dat dan mooi was om hier uit de erescherp de piste te verlitten. Een fantastisch afscheid. Ja. Nee, ja. En dan kan de eigenaar nog een keer goelen. Ja, misschien dan de nij-eigenaar. Ja. En de orde. Ja. De jury, shot erbij. Denkt er naar. En dan is het uiteindelijk op tol zetten. Want waar gaat het om? Het gaat om de kampioen en de reservekampioen Ja, in de andere de klassen. Die we vanzelf in de kampioensring weer omsjoggen. Maar die eerste twee plakken, daar gaat het om. Ja. En dat zei de volgorde, zei ik al het mede. staan, dames en heren. Deze 5 tophengsten. Ik ga eens even bij mijn buren informeren of ze er al uit zijn. Overigens, ze draaien er niet omheen dit jaar hoor. Ze gaan het in één keer zeggen. Nou, we zijn benieuwd dat dat zo is. Dat hij het in één keer had de jury het in één keer zei. Norbert, Maurits, Tjalle, Bernd of Jasper. Welke van die 5 komen Aas nog een keer waarom in de absolute finale? Ja, ik zit nog op een triathlon. Norbert, Tjalle en Beert. Nou, de voorzitter stiert al bij Bert de Ruiter, dus de uitslag die wordt nou al... Verleden die weer 1 Norbert, 2 Tjalle. In deze rubriek. Dames en heren, de jury is eruit. De kampioen is bekend. De reservekampioen ook. Dan gaan we eerst wel afscheid nemen van een van deze hengsten. Nee, dat doen we niet. Rijn, we gaan ze opstellen zodat op de AC-lijn en ook in de richting van de AC-lijn worden deze 5 hengsten opgesteld. Kom maar. Dus Harry, als je daar iets voorbij Rijn wilt gaan halt houden, dan hebben ze mooi. Kunnen we ze mooi zien vanaf de lounge, kunnen we ze mooi zien vanaf Hier het nou weer mij hoorndruk. de tribune. Nee. Nog net toch? Maar ik denk dat Bouke en ere bij ere toekomt, al deze hengsten toch nog even kwart bespreken. Mooi Want achter dat het zin elkaar. is eigenlijk, ik vind ik. Ondanks dat er dan treien tussen zitten die Zo, ja, achter buiten de ze boord dan vallen staan houden. zullen. Homa. Zo, stop maar jongens. Zo Niet te staan ze dicht hier op. al ja, mooi opsteld op het middenterrein. Ja, Dames en heren, kampioenskeuring, oudere hengsten, hoort het al aan de muziek. Het woord aan de voorzitter van de jury, Bouke de Boer. Dankjewel, Bert de Ruiter. We hebben hier natuurlijk 5 kanjes van hengsten staan. En aan ieder paard markeert wel wat. Maar je moet natuurlijk beslissingen nemen. Er moet zeker rasuitstraling zijn, correct in de bouw. En het beenwerk moet correct zijn. Dat is natuurlijk bij deze hengsten, kan het bijna niet anders waren er geen dekhengst. Maar ja, dan zijn er kleine dingen die je doen. En ja, rasuitstraling is ook heel belangrijk. Technisch lopen is natuurlijk ook heel belangrijk. Er zijn paarden bij die hebben een heel mooi voorbeen, kunnen misschien achter net ietsje beter aansluiten. En er zijn paarden bij die dat misschien wel beter doen. En één staat misschien iets beter. Dus dan wou ik maar beginnen met de kampioen. En de kampioen, dat is een hengst met echt heel veel rasuitstraling. En we zijn een rasfokkerij. En de sport is ook heel belangrijk. En deze hengst presteert ook nog goed in de sport. Dus ik denk dat Shell een hele mooie kampioen is. Zo. Simply the best, Sander 4x4. Maar nu naar de kampioen.
De runner-up van Verlinier neemt de titel oer. Dan is het natuurlijk wikken en wegen. Het is natuurlijk altijd een hele moeilijke beslissing. Maar je moet ook naar duurzaamheid kijken. En naar technisch lopen. En als je nou zoveel op die leeftijd nog zo goed kunt lopen. Dan vorig jaar had hij de Eupenprijs. Maar ik vind, en mijn mede-collega's ook, dat hij dat nog een keer verdient, reservekampioen. Jasper, reservekampioen. Hij stiert nou recht op. Stiert op een bank en zit maar te klappen. Het is toch zo, Henk. Ik vind het Een kampioen, een reservekampioen van haast 21 jaar oud. De kampioen van 2002 flikt je toch een fantastisch kunstje of krijgt misschien een geweldige belering voordat het er nog zo goed op stiert. Ja, ik denk dat het een combinatie van die dingen is, Gerrit. Die is heel terug even omschroefd. Kampioen Challe 454 reserve. De kampioen is Challe. De kampioen uiteindelijk nog wel eens Challe. 4-4-4. Vleen die reservekampioen. Dit hier kampioen. De kampioen van Verlinier. Norbert 4-4-4. Die redt het net. Zien plak werd oernam als reservekampioen dit hier terug. Jasper 3-6-6. Haast 21 jaar oud. Een heel bijzonder moment en duidelijk een belering van de jury. Ja, dat maakt het ik weer zo mooi, hè? De onvoorspelbaarheid van zijn uitslag. Ja, geweldig. Komt door mevrouw Wijbergaan-Meijer, Veenwouden. En zag je het Norbert na 3 keer een kampioenschap. Vleen die het kampioenschap bij de oude Hiesten. Dit hier in de finale eruit. En zo steekt de oceaan hoor. Het bloot een groot hinder. Ja. Dat doet net al, had er hier dan geen kampioenschap of reservekampioenschap in de maat sleept. Dat doet net al de enorme invloed van die hiestoppenfokkerij. Hier van de stempelhiest, kerstrestig zitten van het stamboek. Nou, de emoties die worden aangehokken, maar wat te groot. Maar zijn vrouw Marieke, die hier dit denk ik, misschien ik net verwachtte, maar dat gaat er even. We zogen nog even naar het Challe in de vertraging. Prachtig mooi beeld. Waarin had ik toch heel mijn naam van achteren uit. Ja, nou krijg ik even net, maar heel sterk ondertreed. En daarmee mogelijk maken dat er voor die ronde zo mooi zijn laten kennen. Ja, prachtig mooi, werkelijk weer. Hulde van de jury, hulde van het bestuur. En ik voor Jasper zien prestatie allemaal. Met name het team wat daarachter staat. Angela Brugging. We gaan de baan En maken. We gaan de eerronde Harry van Middelaar is dat toch wel een mooie bekroning. Het Challe maakt het dus voor de tweede keer kans op een kampioenschap of een reservekampioenschap. Maar dat doet hem natuurlijk aanstaan in mei. Ja. Voor de kampioen Challe en de reservekampioen Jasper. Nou, toch wel een verrassing vind ik, Henk. Ja, maar ik vind wel een hele onaangename verrassing. Want de kerst van tevoren wel allerhande filosofieën erop afletten. Nou, moest je eens even zeggen. Pieter Akkema, die wil jij er in uitsturing in uit te schroeven. Nou, mooi herkend dan net. Hij is lekker blij door de zoon. Of misschien nog wel blijder. Nou, moest Jasper nog eens even walsen, heren. Het volk op de banken. Ik nog even staan. Challe de kampioen, Jasper de reservekampioen. Mensen nog één keer. Een monument is dit hinder. Een monument voor de hiezensport. Het kampioenschap jongsten. Championship of the Younger Stallions. Zelfde procedure. Laat maar binnenkomen in catalogus volgorde.
Goed. Komt Azen de algeheel kampioen uit die groep van oude hengsten? Of komt het uit de groep van de jongere hengsten? Dat is altijd de verwachting. Verleden jaar wint de jongeren die de ouderen aanwonen. En gang Johannes de 4-8 maar de titel van terug. Hij staat er nog in. Maar hij is in zijn eigen categorie nummer 2 op tal. Dus de vraag wat er dat wordt, dat is nog afwachten. In totaal binnen er 9 hinders dit keer in mei doggen. We krijgen haast een Alwin, Fjouwer, 6-9. Wiemer, Fjouwer, 6-1. Bartele, Fjouwer, 2. Data, Fjouwer, 2. Hette, Fjouwer, 8-1. Johannes, zoals ik al zei, Fjouwer, 8 Fjouwer, de kampioen van verleden hier. Walt, Fjouwer, 8 zoon. Nane, Fjouwer, 9-2 en Marcus, Fjouwer, 9-1. Nou, met name toch uit die laatste rubrieken is het afwachten hoe ze dit voor het eerst op dit podium wat ze kennen. Dat geldt natuurlijk ook voor Walt, Fjouwer, 8 zoon, die uit de sportletter erbij komen is. En nu ik voor het eerst in deze ring plak neemt. En toch heb ik het gevoel, Gerrit, dat de kampioen, de uiteindelijke algemeen kampioen, toch uit deze laatste categorie komen zelf. Maar dat is maar een gevoel. Dus als je wat wurg is, hè? Ja. Het komt op een heel groot op gevoel aan, ze staan er gewoon. Ja. En de spelen is volle factoren. Wat gaan ze Juwet zien laten? Ja. Dat laat ze ook nog even zien. Hoe zit het met de gunfactor? Hoe zit het met enthousiasme? Hoe speelt het eventueel nog de sportresultaten een rol? De wijze waarop ze erop staan. Ja. Ja, het is wat dat betreft een verschrikkelijke taak voor de jury om daar die kampioen uit te halen. Ja. Maar goed. Nou ja, en wat doet bijvoorbeeld met deze groep? Zij is dus ik van, bij jou is alle nog de kans om een keer de drafje te laten. Of zij is ik straks van, we sturen erop voor, gaan al een peer van de ring uit. Ik kan me voorstellen het laatste. Maar wordt die beslissing no pas nam of stiet het al vast? Wij hadden net erop. Nee, dat stiet net vast. Nee. Nee. Dus dat wordt nou eigenlijk door de jury besletten. Door ze er nou al een aantal uit. En gaan we dan maar een tal hinders een liedste groepje weer verder. Krijgen ze bij de oudere hingsten. Ja. Of lopen ze alle jaren maar ze alle jaren nog een keer gaan zien laten. Ja. Als het niveau heel dicht bij elkaar leidt, dan heeft jij er de neiging om ze dan ik al nog maar een keer een kans te gaan. Maar als er nou al eigenlijk een aantal, ja, laten we zeggen voorzichtig, twijfelgevallen ertussen heeft, ja, dan heeft misschien gauwer de neiging om te zitten van nou, we maken het u zelf net onedig moeilijk. Maar we wachten het al. Wiemer, Johannes en Jette en Hette, die wie in de verleden jaar al bij. KFPS 2016. Hengsten wordt opgesteld. Zodanig in de stad wordt wel weer gekeken en wordt er direct geselecteerd. We zullen een kleinere groep overhouden die terug gaan komen. Gaan ze nog één keer voorstellen. Hier is Wiemer 461. Alwin 469. Bartele 472. Date 477. Hessel 480. Hette 481. Johannes 484. Walt 487. Marcus 491. En Nane 492. We gaan in stap.
Wij hier er inderdaad niet van Gerten. Hestel of jou 180, die stond erbij. Stond ik op het liedje, maar we zeggen er hoe hinnen. Ik zeg er hoe hinnen. En ik. Verleden direct beide finalisten. Toen was Hessel de reservekampioen bij de jonge hinders achter Johannes. Ja. Maar ik weet net dat de tijd opvoer, Gerrit. Maar nou niet kreeg bij de introductie nog even over de microfoon van al die hiesten. Toen hier mijn naam bij het nemen van Alwin vond ik nogal wat reactie uit het publiek die er, nou ja, eigenlijk wat uitdrongen. Dat zei het Vieres natuurlijk helemaal niet, dat weet ik wel. Maar dan lijkt misschien wel een beetje duidelijk met de gunfactor van het publiek zit. Verleden die moest er in dit stadium de ring al verlitten. Ja, dat verwacht ik nou eerlijk zijn net. Omdat er ik in zijn rubriek van hem man excelleren. Ja. Ik vind het hier al heel mooi de zaak naar een apotheose te brengen. Hè. De muziek zwelt aan. Dan mag je al hier nog even zien, maar mag je al hier nog even tinken. En dan wordt Staren gewoon bekendmaken welke nou dadelijk nog een keer zien laten maaien wat ze kennen. In een rondje en welke nou al voortmaaien. Ja, dat has hier goed volkoren. Het bloedt toch wel uniek, denk ik, Gerrit. Dat je op deze manier toch een spanningsbogen opbouwen kerst in een entourage hier van 6000 dol enthousiaste mensen. Iedereen heeft dat op het laatste moment aan zit bloed. En ze gaan dan op een bankjes die het. Nou, daar komt de verlosser haast al onderzoek zitten. De speaker gaat naar de hoeken van het stadion, of stadion van de arena. Ja, we kennen het stadion niet, maar het maakt het ik uit. Die zal nou dadelijk vertellen wat er nou inblouwen mij en wat er uit gaat. We luisteren in mei. Wie gaan dat worden? Gaan er niet te lang over doen. We moeten door. Ja. Prachtig behang daarbij. Wiemer 461. Oortjes er mooi op. Vierenhouding. Bloedmooi. Maar blijft Wiemer in de baan voor het kampioenschap. Aan halt houden. Dames en heren, Wiemer 461. Met een geweldig applaus de baan verlaten. Ja, hij zei er al te vol hoe, dacht ik. Hè. Alwin 469. Gaat hij Wiemer volgen? Nee, Alwin blijft binnen. Alwin bloot erin. Die voorspelling kan nog uitkomen. Bartele 472. Moet die er dan uit? Nee, die blijft binnen. En Bartel of jou is zo klaar. Date 477. Gaan we afscheid nemen van Date. We gaan afscheid nemen van Date 477 met applaus. Date voort. Hessel 480. Gaat Hessel nog een ronde verder? Nee, Hessel gaat geen ronde verder, helaas. Hessel wordt geen reservekampioen weer. Hette 481. Zien we die nog weer terug? Ja, die blijft binnen. Het wel. Johannes 484. Ja, vorig jaar. U weet het. Maar dit jaar is toch weer anders. Maar hij blijft binnen. Welke hengsten gaan nog vertrekken uit deze roep? Het is nog spannend. Walt 487. Die blijft binnen. Oh, is dat wel Walt, verrast. maar ik blow. Gaat Ja, het doek zeker. vallen voor Debutant Marcus dik. 491? Nee, die blijft binnen. Marcus, ex-debutant, bloot. Gaan we dan afscheid nemen van de laatste, Nane 492? Nee, dat doen we ook niet, want die komt ook nog terug. Dan mag u allemaal de baan verlaten. Willen ze rustig in stap binnen hebben. Even stappen, halt houden dus. en dan wel drie heel kwart baan En in dat draf. betekent dus wel dat we Niet maar meer. zo'n hinders nog verder in. Ja. En dan gaan we naar de nog beslissing. halen.
Nou, kunnen we nog zo'n keer niet. Ja, wel een mooie stuivertje wisselen natuurlijk van Hette en Hessel. Hè? Ja. Hessel in het verleden die kampioen weer toen sneuvelen Hette in dit stadium. Ja. En nu zit Hessel er net meer bij, maar Hette meid waan voor de titel. Ja. Ja, Hette kwam natuurlijk ik als eerste uit zijn rubriek. Dat, Ja, dat voelde al op. Ja. En Johannes erachter en Hessel als derde. Ja. Nou, ik ben heel nieuwsgierig hoe het hem nou verder ontwikkelt, Liesel. We beginnen nog maar Alwin. Jongste wil de jury ook echt even zien stappen. Nou ja, de Hiens dat ik een prot indruk maken bij de jonge hengsten die het onwezen binnen van het verrichtingsonderzoek. Dat weer wel een hele positieve indruk. Ja, dat speelt misschien mooi. Alweer 4, 6, 9. En wie als Henk in de luchtgitaar uitbarst, show even mij hoe het Alwin het doet. Nou, maak het een hele beste beurt in deze ronde. Want ik heb mijn nota nog net op een fout betrapje in. Dus die stelt zijn kandidatuur hier zonder mis. En het publiek stiert, Henk. Goed, dan gaan we verder met Bartele Fjouwer Soantwa. Die stelt hem nou op voor de jury. Nee, we stappen een stukje. Bartele 4, 7, 2. Nou, ik vind hem toch in beweging minder goed joegen dan zijn voorganger Alwin. Met name van achteren had er wel wat moeite om ja, gesloten te bloeien. En ja, van mij geen kandidaat voor het kampioenschap. Volgende hengst. Waarvan acte Henk? Want Swimtempo 8. wij gaan over naar de volgende kandidaat. Had het goed was, zo we die volgorde doen hadden, zo het er nog in komen, Marten. Ja. Maar ik ben benieuwd wat ze doen. Ja, Klopt het. het wordt nou voorbracht. Imponerend, Joert. Indrukwekkend. Ik voor de kampioen van Verliening hier in de finale kwam. Dat belooft wat. En het is natuurlijk, Sabisa nou op voorhand al opvallend dat de nieuwe Heuvel Hutlanter hier toch 3 kandidaten in deze kampioensronde had. Hè? De reservekampioen van 2014, maar ik net vergeten. Nee. Het is een hinder dat gekend is. Een mooie statuur, ik zat er daar uit aanzet. Maar dat mooie front. 4, 8, 1.
even op de korte zien. Nou, hij is in elk geval mooi regelmatig. Dat is een ding wat wis is. Ja, dan mocht er om mij van achter nog wel iets beter aantreden in het draf. Maar ja, dat is een heel iets detail. Maar ja, de street wordt natuurlijk beslist op details. Constaterend, op dit stuitsuisto had ik van deze drie hitters, ik zoen haar Alwin de beste. Ja, Nog. voor wat het burg is. Ja, de kampioen van Vlienen hier. Nou, Kent het in de finale nog goed, maatje? Of oh zeker, dat ken. Dat ken, Ja, hè? ja, dat ken altijd. waar het Aron hier net zoen? Ik ben wel heel benieuwd dat het nou wel gebeurt. Ja. Het zou wel heel bijzonder wezen. Maar ja, we hoeven niet altijd hier op hier kampioen te worden, hè? Ach, het is Ik ik ben er mooi. net zo volle. Nee, dat ben u zonder. Johannes 484. Hagen zei je er klaar voor. Hagen Hokkema. Ja. En dat is... Dankjewel. Jongen, je zult dat ik op rennen, maar het is me toch een bak van gloed hier, hè? Ja. Je zult er super benauwd van worden. Oh, Nou, dat worden de hinders dus ik. Want dat zeerst nou bij Johannes ik even. Met name doet eruit aanzetten en later daar in de hoeken hier rug verroer. Dus ik eigenlijk bij even uit balans. Dat kan een gevangen wezen van ja, de heksenketel die het hier nou is. daar komt die keuze bij voor die muziek. Ja, dat is een soort van samenspel tussen ja, om zo'n zaal van mensen te bewegen om enthousiast te worden. Daar speelt muziek natuurlijk een terugslagjouwende rol in. Maar hier in het oren maakt het wel uit. Dit Ja, is, zeker, zeker. In volume, in impact. Ja, Volt 480 mei de volgende. Als het volgende zou ring. best kennen, Gerrit, nog even onvuld op Nies kreeg van Dij dan. Die opmerking hoe dat lawaai van die muziek. Het zou best best een hele hoge uitslag krijgen. Dat je zal alleen maar in een nou ja, stille piste met mensen met wat applaus erin al in de as nou bij deze herrie. Wat een chique donder. Hè. Ik ben eigenlijk wat... Hij is dik op een sport in en op zijn performance inkomen zelf. Het is even shit. Debutant geweldig om te zien. Litterlijk ik zien. In zijn exterieur ben ik er echt mooi van. Hè. Nou ja, de zaal stiert ik vol slijnorijn. Het zou wel heel uniek zijn dat een heest vanuit het verkort onderziek het kampioenschap pakt. Daarom had er nou wel aantreden, hè? Zo, de hestek door de regelmaat. Dankjewel. Heel lichtvoetig, maar oh, wat kwam Ja. er kwart in. Maar dan wil ik er nog wel even een tijhekje en dat mag je geen rol spelen. Maar als het juist wat is en die deze dagen hier al dient het, dan is er net een tweede te vinden. Die Omdat ik in de shows mij aan had en zag. Ja, en dat van is een het. beetje ik weer even. Ja, ja. En ik ken bosken-eigenaren die zo'n pure basis daarvan zeggen, ja, dat wil ik net, dat weiger ik. Nog twee jonge hinders, debutanten te gaan. En dan krijgen we weer de spannende momenten van waar wordt het? Ja. Nana, Fjouwer, Johan 12. Marcus 491. Oh, het oorsom. Ik doe het oorsom. Marcus Fjouwer, Johan 1 is de eerste die in de arena komt. Nou, dan maakt Hendrik Eppinga aan de bak. Even rustig. Ho, Hendrik. Denk om de balans en de regelmaat.
Het toch een heel best slot, nou in het laatste gedeelte. Maar is dat genoeg voor een hege klassering? Misschien kennen we dat laatste stukje nog even waarom zien. Maar dat is eigenlijk wel het liedste stukje waar het echt nog wel even te zien wie, hè? Ja. Dan zien we dat nog even. Nou, eerder perfect eigenlijk. De laatste. Maar is het genoeg om de jury te uitzoeken? Maar dit is een heel best stuk. Prachtig in balans en in de coördinatie tussen de voor- en de achterhand. Maar ja, er zijn meer kapers op de kust, hè? En deze poets ik nog niet uit, want puur ik al op basis van het feit dat het de verrichtingskampioen is van deze laatste lichting. Maar het wel vaker zien natuurlijk, hè? Dat soms op liedse stukjes en de indruk van de dij. Ja, dat het wel degelijk al in mij speelt, want je zocht het wel eventjes. Ja. En ja, deze man had natuurlijk een heel scherp weg daarvoor. Deze man en twee man en vrouw, mag ik wel goed zeggen. Ja, hè? ja. Ja. Mannen 4, 9, De laatste, 2. mannen, 4 en jochen 2. No. We maken toch een hele beste beurt in deze Dank u wel. kampioensronde. Hele groep mag binnenkomen. De beslissing. Nou, goedemorgen. Ik geef het je te doen, Henk. Op sokkendagen ben ik blij dat ik in jury Ik had soms wel gevoel van dit of dat, maar dat wou ik nog helemaal net zeggen. Dus we gaan op die voorspelling een beetje jou. Nou ja, En dan haast van mij die marge dat het best miswezen mij. nou ja, ik heb persoonlijk sowieso Alwin er behoorlijk heeg bij staan. Bartel, daar verwacht ik er net bij. Hette? Ja, het is de vraag even. Had men nou al op basis van de complete groep besluit. Of dat men er een aantal uitstuurt en nog een aantal nog een keer extra zijn. Want dat ken ik nog. Dat ken ik nog. Maar dan denk ik toch dat Johannes nog wel redelijk heen en gooit. Ja, voor mij toch wel verrassend. En dat bloe ik bij dat die instituut dat verkwarte onderzoek hier Walt, nog ja. bij rent. Walt, hoe wel laat zien optreden in deze slotronde. Misschien je krijgt justjes even flitsender kent hier. Maar heel kwaad wel even te zien. Ja. En Marcus die het bijzonder goed dient heeft. En Nane eigenlijk ik. Doe haar ze al hier opnemen nou. Ja, dan kijk ik me er net aan. Nee. En het gaat om hele lietse details die de besluitvorming tot stand brengen zullen. Maar dit ik het dan over zijn mond draaien, het zou mij raar dat liedje dat Alwin eruit trekt. Maar Mensen, nog één ronde selecteren. Nou, Komen. dan krijg je toch We nog gaan weer een er aantal nog 3 maar en uit. 3. Ja, ja, dat denk ik al. Daar ben ik al bang voor. we krijgen de ceremonie nog een keer. Een peer eruit en een peer erin. Alwin 469. Blijft hij binnen. Ja, dat denken we wel, hè. Mensen, stoer is hij. Mooi is hij. Kijk naar het behang. Maar we gaan afscheid nemen van Alwin. Hé, Henk. Weg is hij. Nou, dat is de laatste keer dat je daar nou zit. Nee. Daar is het publiek het ik net Super mijn dat u was. zo mee heeft. Dat horen we graag. Bartelen 472. Ook al zo mooi. Maar ook van Bartelen gaan we afscheid nemen. Bartelen leidt Dat er zie ik ik verwachten. uit. Ja, dat zeiden ze al. Ja. Helemaal tophengst hoor. Wat gebeurt er Maar met we kunnen ze Hette? niet allemaal in de baan houden. Hier staat Hette Die zou ik er nog in houden. 481. Wat zal het oordeel zijn? Hette blijft binnen. Ja, Hette bloot erbij. En dat verwacht ik eerlijk zijn van Johannes, de regerend Johannes, kampioen ik in 484. dit stadium van de street, zeker. De kampioen van vorig jaar. We gaan afscheid nemen van Johannes. Ek Johannes het eruit.
Want en als 4, bloot 8, 7. Ik denk net dat ze dat Blijft onder op. binnen. Ja, wel degelijk. Hier van die laatste momenten is dat het heel mooi weer. Marcus 4, 9, 1. Ze kunnen niet allemaal binnen blijven, mensen. Maar deze blijft wel binnen. Marcus bloot er ook bij. Jongen. Hier van die jongste hiesten. Houden de 3 over of houden de 4 over? Hier is Nane 492. Nane 492. Blijf binnen. Ja, zie je wel. Wat dat betreft mag ik nog wel even denken aan die woorden het zo maar net van u als het weer uit de debutanten kwam, uit de jonge hiesten. Ja. Er zitten Vind ik nog ook zo wel mooi als het 3 er van niet die bij- jonge hiesten bij. Ja, Hè? ja. En 2 van de lichting die wel jij de zoen had. En die zijn beide echt nog hartstikke jong Ja, eigenlijk. ja. Ik vind het toch wel heel gedurfd, laat ik het samen zeggen, dat men dat op deze manier doet. Walt is een beetje ouder, maar is dus via dat verkorte traject Ja. erin kwam. Ja. En debuteert hier. Dus er zijn 3 debutanten bij. En we hebben in de historie dat fenomeen van verkort onderzoek nog niet eens heel lang. Maar die is die er dan uit in de vakkerij bedarren, die heeft dan nooit presteerd om hier op een kampioenskeuring te komen. We zullen zien wat er gebeurt. De meesten zo al in spanning. De jury beraadslaagt en hoe leidt maar de speaker. Ja, zeker een moment vanzelf wat aan alle kanten verstlijn wordt. 2 ploegen nou erbij voor het zwarte goud. Dus dat zal we haasten. In april nog weer om. Ja, kom, sjoch en huver je, zo'n je haast zeggen. Nou ben ik alleen maar benieuwd als ze er nou ik nog een paar van Roen gaan laten worden. Maar kent ik zat man. De luister in mij, Henk. Waar wordt het? Jury, kijk nog 1 keer. Erg spannend dit keer, dames en heren. Tinken. 4 hengsten nog in de strijd. Alle 4 met fans op de tribune. Laatste blik. Dan gaat Bouke de Boer het zo dadelijk vertellen. Nou, de spanning wordt ook wel opvierd, Henk. En mijn bloeddruk ik. Ja. Wat wordt het? Docht Johannes nog een stout keusje? Wat krijgen we naaien? En Johannes zit er al uit, hè? En nu de beslissing. Oh ja, vanzelf. Nee, ik zit verkeerd. Het bedoel ik. Ja. Als ik op basis van het exterieur kiezen mag, dan kies ik bal. Ja, dames en heren, Dat dat zal is net altijd gebeuren. weken en weken. We hebben een zeer meelevend publiek. Dat is natuurlijk fantastisch. Maar je moet ook een beslissing nemen. Trouwens, ten eerste de voorbrengers, ringmeesters en iedereen bedankt voor de medewerking. Niks hier is toch wel echt sprake van verzet. Boek erop en dan nog een keer Maar we sinds moeten een beslissing nemen. die al voort is. En vandaag kiezen wij voor de 2 jonge hengsten. Ja, Nane en Marcus. Ja. Ze gaan dus beide terug. En dat zijn Marcus en Nane. En het houdt in, het hoeft niet altijd zo te zijn dat hij eerst op kop liep, dat hij straks kampioen wordt natuurlijk.
Het kan ook zo zijn dat de nummer 2 geplaatste nu net iets beter liet zien. Wat meer souplesse toonde. Die mogelijkheid bestaat er natuurlijk. En daarom vandaag toch stuivertje gewisseld. Marcus kampioen en de andere reserve kampioen. Ja, we hier net al hoor. Dat gebeurt net zo vaak dat ze uit de rubriek wij komen als 1 en 2 en dan omwisselen. Ken wel, gebeurt nou ik. Maar wel 2 van de jonge hiesten die het uiteindelijk beslissen. Bij Marcus Fjouwen Jochen 1, de kampioen. Nane 2 Jochen 2, de reservekampioen. 2 debutanten die het hier weer flikken. En straks ik toch wel, denk ik, mij als favorieten de finale ingaan. Dat moeten we nog even afwachten. Maar al wel gaan we wat we de rest hier in zien hadden, dan zou dat misschien wel zo wezen. 4-9-1. En de reservekampioen Nane 4-9-2. Fokkers-eigenaren komt erbij voor de huldiging. En dan gaan we meteen zo dadelijk over naar het Of is het misschien die dat Charlotte, die al 2 keer reservekampioen weer, dat hij nou uiteindelijk toch de gouden medaille om mijn nekken krijgt, hè? Marcus. Ik dicht zie hem zeker nog met deze uitslag bij de jonge hengsten. Absoluut. Absoluut. En daar zoek ik nog wel mijn leven kennen op basis van het feit puur dat je van deze beide jonge hengsten nog heel weinig weet. Vriend hier het met die gok dan wel nog met Johannes. Maar van Charlotte weten we dat het een topvererver is in het stamboek. En dan zoek het inderdaad Opmerkelijk dat er toch nogal de nederige favorieten sneuvelen. De kampioen van Vliene Ier. Norbert, Fjouwer. Ek al vrij petit eruit. Nou alweer werd het publiek toch al even op een banken staan. Werd dan op een bepaald moment de besluit genomen dat die fortmaat gejoel, let er nog eens een keer, werd er om een roppen. Dat is van de rest hier wel opmerkelijk. Dat de mening van het publiek echt wat oors is dan de mening van de jury. Tenminste in ieder geval op dat merk. Nou vind ik dat aan de ene kant wel mooi. Aan de andere kant vind ik wel. Deze 3 mensen, bij de heren en de dames, die hebben verantwoordelijkheid. En zij moeten het uiteindelijk besluiten. En als het publiek het er nog wel of net mee eens is, zij doen dat naar eer en gewissen. En dan heb ik geen enkele twijfel over. En dan kan ik me daar heel makkelijk bij deel lezen. Ik een andere favoriet. Maar dat betekent ook dat ik maar een leerhaver ben. En we kennen net genau benadrukken hoe dreven taak het is. Want het gaat om details. Het gaat om finesse. Zo zit het. In ieder geval 2 ook Rieselbliede eigenaren. Want voor het eerst hier de keuring en voor het dadelijk dik in de prijzen. Maar ja, eigenlijk herhelpt de skiertnis zich. Als het vergelijkt met voor je. Toen gingen we Johannes Bakker als vakker van de eerste dekdienst ooit in zijn vakkerij. En nu stiet je er Van der Werf. Die dat voor het eerst beleeft en dan ik voor dadelijk de kampioen hier had bij Hendrik Heppinga. Dat is toch wel heel sterk dat ze hem 2 jaar ratelijk op voordocht. En daarmee is van mij ik nog weer een keer ten overvloede ontoond dat het net altijd om het grote heel draait die de wedstrijd winnen. Vastgelegd door de verder opgave, wel pers hier aanwezig. Bijzonder mooi. Voorzitter, zoek zijn plaats dan weer op. Mag ik de Fokkers-eigenaren ook weer vragen ruimte te maken? Krijgen we de herenronde, dan krijgen we meteen het algemeen kampioenschap. Ja, wie de jeugd heeft, heeft de toekomst. Mensen houden nog even rustig. Veiligheid voorop. Fokkers, bedankt. Eigenaren, bedankt. De herenronde van de kampioen en de reservekampioen. Komen ze nog een keer. Marcus 491 en Nane 492. Gaat u gang.
kampioenschap. Goed, nou, na de presentatie van deze Vier beide hengsten in de kampioen strijd. hebben we nog 4 uur en mij bij mij 4 de absolute finale ingaan. Dat kan soms heel hard gaan. Jasper 63, ja, was 21 jaar oud. Kampioen in 2002. Goedemorgen. En hij er weg gewoon bij. We gaan binnen Marcus 491. Tjalle Fjouwer, 4 Fjouwer. Marcus Fjouwer, 9 en Nane Fjouwer, 9-2. Dat binnen de Fjouwer finale hinders. Die het nou strijden om de titel kampioen en de reservekampioen. Tjalla weer 2 keer reservekampioen. Maar nou deze keer mij de eer voortgaan. Jasper, zoals ik al zei, al kampioen in 2002. Je kent haast net meer verwacht je, of komt er toch nog een verrassing met de bus. Hij kwam als reserve hierbij, dat wie al een belening. Je kan hem haast net voorstellen als algemeen kampioen. Maar ja, bij de groep van Nane en Marcus wisselden ze ek uit de voorronde nog van plak. En waar Marcus 1 en Nane 2, dus niks is onmogelijk. Marcus, Fjouwer, 9 liet het nog correctie in en was daar in die jonge groep kampioen en Nane erachteraan. Dat zijn de Fjouwerhinders die het nou uitmaakt. Via de achterdeur, 1 voor 1 nog 1 keer binnen. Tje, we krijgen alle vrouwen nog even de zending eraf. En ze maakt alle jaar inderdaad nog een kistje aan letten. Ja. Dus ik ging helemaal puur al in. Gaan we nog 1 keer meedoen hier in Leeuwarden? Super. Henk kan het nog. We hebben wat meer zettijd gekregen. Ik hoop dat ze het nog meenemen, mensen. Laat maar binnenkomen. Jasper 366. Nou, daar hebben we de publiekslieveling al in. Ja, Dank u wel. Jasper. Formidabel. Daar krijg je nooit geen af van. Ken het, Henk? Nee. Nee. Ik zou hem ook zou kunnen, maar dat past ik net meer in het beeld wat wij van zien in de vakkerij. Een grutramig hinder. Het bloed een topatleet, maar hij is in zijn exterieur wat beknapt. Dat is die. Maar toch, Hokkema, de eigenaar, stiert in het midden. Eigenaar van Tjalle. Kampioen van verleden dier, Johannes Fjouwer, 8 Fjouwer. En hij had weer een ijzer in vuur. het zou misschien wel wat een pleister op een woenen wezen van Johannes die er eigenlijk toch wat onverwachts uitgestuurd waren. Hè? Ja. Ja, dat hier er een beetje op rekenen. Had er duidelijk aan, jongen. Ja, bij Jimmy Bient onder oren. Hij had nog net uit balans geweest. Ja, toch heel knap wat die hier liet, hè? Eigenlijk een foutloze ronde. En dan ik nog zo mooi in het front. Daar komt wat moois aan, hè? Dan moet de jongen nog al even aantreden om dat te verbeteren. Ik ben even niet hoe is Tjalle krijgt. 90. We krijgen nu Marcus in de ring.
laatste. Nou, Marcus. Nog één te gaan, Nana, voor voet van Marcus. Marcus, ik een beste presentatie, maar altijd genoeg bij zullen Charlotte te verslaan, daar twijfel ik persoonlijk. Het is toch volle minder, ja, wat zeg ik zeggen, Sprankelend. een optreden, Ja. sprankelend. Ja. Wat een raar Fries woord, maar Ja. Sprankeljunt. sprankeljunt, juist. En Nana, Ja. mij het afsluiten. Ja. En dan zou het opvallend wezen dat de reservekampioen jongen Hiesten nou de beide voorgaande verslag. Ja. Maar we zullen zien. Hij rint je toch heel best. Je hebt Tjalla wel een serieuze concurrent om. Het zou wel heel opvallend wezen. Maar dat zullen we dus twakjes storken wisselen. Ja, maar het kan. Maar dat is hier Maar, mooi. Dat zou de Ik jury nog vond weer het- een keer oerstaag maken. ja, maar ik vond hem eigenlijk toch Nana sprankelender in zijn optreden dan Marcus. Spannend, spannend mensen. Wie gaat het worden? Wie wordt de kampioen? Wij kennen die meisjes niet. Nee, hoe heet hij? Ja, wij vinden het. Ah, daar winnen ze nog. Tja. We gaan opstellen. Kijk eens. Nergens ter wereld. Dit publiek. Wat een publiek, mensen. Wat een hengsten. De routines in de jeugd. Ja, maar is het eigenlijk wel eerlijk om een hinder van 21 hier Ja. in de jeugd? TV-uitzending tot 5:15, maar dit zullen ze niet afkappen hoor. Helemaal. Tjalla. Berm net. Oei, oei, Ik oei, ben ervoor. oei, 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 oei. En als tweede, of was ja, outsider dan in mijn geval, dan jou ik dan de vakkeur onanen. Ja. Die dirigeert u al hier. Wat gaat het worden? Daar staan ze, dames en heren. Nu krijgen we Jasper, dus de ceremonie van de Hoorn. Marcus. Dat dacht het niet. Dat Dat ze zou dat net werd was. Nee, dus heb ik begrepen dat dat net weer Omdat het verleden jaar zo misgang Nou waren ze ja, net begonnen. ja. Dan luister je mij. Voor de algemeen kampioen dan wil je graag dat het totaalbeeld er een beetje perfect uitziet. En dan ga je natuurlijk kijken van, ik begin even met de Hengst Jasper. Die heeft natuurlijk een fantastische presentatie vandaag gedaan. Die natuurlijk de duurzaamheid ten top is. Maar dan is een type net wat tekort schiet om kampioen te worden. Dan Jasper, hier heb ik net verwacht. bij de jonge hengsten dan hebben we vandaag een stuivertje gewisseld. Dat kwam eigenlijk een beetje doordat Marcus hem vandaag in de tweede ronde net even ietsje beter liet zien. En dat kwam vooral doordat hij ietsje meer buiging in zijn achterbeen laat zien tijdens de draf. En hij is zelf ook heel mooi opwaarts gebouwd. En dat zet hij dan ook goed om en dan gaat hij ook opwaarts lopen. En we zien graag technisch dat een paard technisch goed loopt en dat doet hij heel goed. En Nana eigenlijk ook een heel mooi voorbeengebruik en een fantastisch voorhand ook. En die achter ook super aantreedt, maar net die buiging net ietsje mist erin. En dat zijn de kleine dingetjes dan.
En dan ga je natuurlijk naar de rasuitstraling. En, Dat wordt zo, hè? en de bouw. En dan denken wij dat Tjalle misschien wel een heel mooie kampioen zou kunnen zijn. Algemeen kampioen. Een paard met ras, uitstraling. Die technisch goed loopt. Wat dat betreft een hele mooie kampioen. Tjalle, Fjouwer, 4 Fjouwer. 2 keer reservekampioen. Maar nu pakt er de titel. Reservekampioen. En ik heb dan een beetje aangekondigd. Dus een beetje modernheid. Of een beetje modernheid. En een moderne hengst. Mooi lang voorbeen erin. Die opwaarts gebouwd is. En die daar echt nog een keer technisch goed loopt. Dat is een hele mooie reservekampioen, Marcus. Gefeliciteerd. En Marcus, reservekampioen. Nou, dat weer een beetje Volgens eigenaar komen wij. van ja of nee. Kampioen. Maar in ieder geval is Tjalle helemaal verschillen. Kampioen dit hier. En uiteindelijk vooral in de finale te zien. Ja, ik kan me hier volgens niet vinden. Hoewel dat ik de reservekampioen, ja, dan hier ik op basis van de laatste ronde, maar dat telt dan is ik net. Misschien wel de voorkeur na de jont hier, maar goed, dat het Bouke de Boer Boer best uitlijn, daarom dat het Sagongen is. In ons midden zal mede betrokken worden bij de huldiging van de kampioen 1 en kampioen 2016, Tjalle 4x4. De sheriff gaat om onze voorzitter, Collega Ander Faber beziekert nou als het Zagouwers ken mij de eigenaar Age Akkema te praten. Dit vrienden hier de kampioen mij Johannes Fjouwer. Dit hier de kampioen mij Tjalle Fjouwer, 4 Fjouwer. Dat is ik alweer fantastisch vanzelf voor zo'n man. Dat hij 2 jaar achter elkaar kampioen wordt. Dat hij al een paar keer de reservekampioen hier. En dat er nou dat toch weer de kampioen had. Nee, dat de kampioen van Vlinie hier eruit ging. plaatjes die ertoe doen. Huldiging van Tjalle. Daar, ambassadeur van de Verenigde Staten van Amerika, vanmiddag in ons midden. Excellentie de Baas zal hier de hulde brengen samen met voorzitter Bert Wassenaar. Ja, prachtige beelden zelf. Trotse eigenaars, trotse fokkers. Ze staan er al hierbij. Bert Wassenaar zit er vanzelf bij als voorzitter van het dienstenstamboek. Ja, door Kessel al hier. Ja, dat is Wietse Wiebenga en de vrouw die staan rechts van de dienst. De fokkers. Ja, de fokker van de dienst. Ik voor hun een moment van glorie. Maar zeker zoals ik al zei, Gerrit, wat Silvia maar breed wezen naar de wat teleurstellende prestatie van Johannes. En hij is toch 2 jaar achter voor de kampioen op die dekstation staan. Hè? Age en zijn vrouw te Gerrit hier aan de linkerkant. Ja, toch weer die kampioen. Kampioen 2016, die jonge Marcus, zoon van Maurits. Gefokt bij de familie van der Werf, Sondel, familie Eppinga, de eigenaar. Wat een dag. Directeur van de KNVPS, Itzellinga, dames en heren, heeft een prachtige dag gehad. Meneer Akkerman zat in het organisatiecomité. Wat was het een hengstenkeuring dit jaar? Het is geweldig verlopen. Prachtige plaatjes naar de ambassadeur die de hulde brengt. Echt de felicitaties voor de eigenaar en de fokkers van Marcus Fjouwer. Die jongen hier een hartstikke terjocht ik vanzelf. Echt voor hun een prachtig mooie dag. Als debutant hier aanwezig. En dan hupt er maar de tweede prijs van Troggy. En dat ben ik geweldige dagen. Vele handen worden geschud hier. Prachtige rij. Felicitaties over en weer. En mag ik nu verzoeken iets meer ruimte te creëren. Mensen van de pers komen even iets naar achter graag. Willen de fokkers-eigenaren zich op 1 rij opstellen. Samen met de leden van het protocol. Want we hebben altijd aan het slot plechtig moment
Overigens, Omroep Friesland die zal morgen nog weer verschillende uitzendingen besteden aan de kampioenskeuring. Dus je kunt morgen via tv of internet nog eens een keer terugkijken. Het is buurman. Inderdaad nog een keer waarom te zien. 3 keer op een dag. Het zie je tol van 2 uur. Is er nog een stuk van deze keuring werd te zien. De eigenaars en de fokkers en de hinderstenen kleer in het midden. En plechtig voor het Wilhelmus, het volkslied. Friesland, fokkers, eigenaren, mag u bezoeken de baan te gaan verlaten. Zodat we ruimte hebben voor de kampioen en Zij is het officiële deel eigenlijk voorbij, maar we krijgen altijd nog een ereronde van de kampioen. Die zullen nog even zien laten, dat iedereen nog even goed zien kan. Water met het eind van deze dag, corona mocht, dag algemeen kampioen van de Hinstekeuring 2016. En de reservekampioen van diezelfde keuring 2016. En de reservekampioen Marcus 491. Nog 1 keer! Zorg nog even mij successen, want daar zit je tenslotte voor de buis en hier in de arena. Het kampioenslint sneuvelt al. Het vliegt er al. Alles komt bereikt. Alles komt bereikt. Ook aan de KVS. Het kampioenslint lijkt troosteloos hier in het zon. Dat is er al uittrapen. En dus komt Tjalle nog een keer zonder het kampioenslint. Waarin in beide is het kampioenslint op Piet. Ik ben benieuwd of de Age Okkema eigenlijk nog wat zezen kan. Want die had nou iedere keer maar rooflijn. Komt nog heel stadig gewoon deze kant uit erin. En dan zult zien dat de collega Ander Faber hem even opvangen kan. Want ja, wat een glorieuze dag voor deze man. We zullen eens even zien of er al Vortendalen klaar is voor een gesprek. En de Lokweeske. Het wordt het tweede hier achter elkaar de winnaar van de Frieske Hinstekeuring, Lokweeske. Ja, dankjewel. Het is voor ons super emotioneel. Het is onze eerste hengst die we toen op stal kregen. En ik altijd in het hinderlood. Elke keer 12 trekken reserve. Wat toen de knoppen draait. Ja, gewoon meer het verstoren broekt. Komt dit eruit? Ja, is geweldig. Dat is net te begrijpen wat het van me doet. Dat is echt geweldig. Wat betekent dit voor je? Nou ja, voor mijzelf heel erg dat ik mijn zin krijg. Ik bedoel, ik vind het de allermooiste hinder van de hele wereld. Ik heb er altijd in lood. Hij speakert op een fjotten. Hij vakt goed. Ja, en dat er dan nooit dit gaat aan. En hij is ongelimiteerd. Hij mag dekken.
wat er kan. En, ja, dit shirt gewoon niet qua persoon, heel veel van mij. Ik bedoel, ik heb er altijd in lood, maar van bedrijf ik werk. Ik bedoel, dat je van al deze hiersten, van de tweede keer de kampioen op rij te kennen. Van Maan is leuk met Norbert. Ik doe dat met 12 verschillende hiersten. Ja, dat is gewoon alles van je, alles. Maar ik zeg dat ik alles, en dat is het hele team. En ik heb hem nou, mijn hele team van Staal de Messelen. Ze staan dag en nacht voor je kleer. En het is trainen. Je increased, je hard naar, Beckley. En dat dan dit komt, geweldig, chapeau voor het hele team. Nou zei dus, voor mij is het beste hinder. Hier is dan wel echt toch dat er dit winnen zo goed. Ja, maar ik wil met Charles komen als de underdog. Want dat is een fijnere positie. Ik viel de laatste tijd wel dat ik hem echt super kleer hier. Zoals ik al zei, hij had wel eens wat in onbalans geweest. Dan biedt de zij extreem aan de voorkant en de koer achter had ik het net verwerken. En daar heb ik me bezig geweest. Ik had gewoon echt heel fanatieke analyse die over de video's van over een badgongen mis. Hij met het team bepraten en dat dan dit eruit komt, ja geweldig. En hij kent het en ook zie je dat er het doet. En de andere keer dan weet je dat er het kent en dan doet er het krijgt net. En ja, het is gewoon geweldig. Het is gewoon een boost. Je had me 100 Red Bulls, was me denken. Ik ben helemaal gek eigenlijk. Machtig. Pieken op het juiste moment. Ja, het is gewoon pieken op het juiste moment. En had je dat dan maar het hinder door, ben je mooi begonnen binnen. En ben je vanaf het begin gewoon in lowen. Die bedrouwen op elkaar zetten had. Als die het nog een keer doet, ja, dat is de grote jongensdream. Flint hier weet me al met dream. Maar dit ik kon niet meer zien. Je bent gewoon emotioneel van, krijg ik maar de huldiging. Ze ben gewoon net, maar dit hinder het u sabot op de kaart zetten. Het is zo'n vreselijk leven hinder bij hem per band. En dat vind ik het leuk van dit hinder. Het is echt een Fries hinder. Mijn band, die ben 63, die kennen hem juist, die kennen hem van. Dan is het braaf, maar als er ontwerkt maar is het direct. Dus, ik zei dat ik was vaker zijn in een interview, daar is maar praten. De man van Omroep Friesland wil altijd dat ik met hinders praat, maar daar is echt maar praten. Voor de tweede keer op Rieren winnen van de Frieske Hiestekeuring. Ja. Agen ook maar Lokweesk. Dankjewel. En Jo, bedankt voor dit mooie interview. Geniet je ervan. Ja, een emotioneerde en terecht vanzelf Agen Okkema. Dit juwe 2 ieders in het vuur hier. Maar zie Johannes Fjouwer van Vleen, die de kampioen. En mij Tjalle Fjouwer, die het al een keer reservekampioen was. Weer maar nog nooit kampioen. Maar dit hier wel. Hij hier van tevoren zei Johannes in de kleer voor. Nou zei er Tjalle weer eigenlijk ik kleer voor. Maar ja, wat een ongelofelijke dag voor deze man om dit te beleven. En uiteindelijk mij de heugste prijs ervan terug te gaan. Wij komen ik aan het eind van een lange dag van prachtig mooie Hieste Sport, de Hieste Keuring 2016. Met al die rubrieken die we voorbij komen, zien alle showhinders die we er nog bij zien, komen we uiteindelijk in die finale te landen. En kunnen we afsluiten met de kampioen Tjalle Fjouwer en met Marcus Fjouwer als reservekampioen. Ja, dat ben uiteindelijk, het is wel een beetje uiteraard. Het weer een beetje langer als verwachten. Maar het is wel een hele mooie dag geweest. En ik ben ervan overtuigd dat iedereen die er naar zien had, dat hij ervan genoten had. Zowel de meesten hier in de zaal als de meesten thuis. Ik en Henk Dijkstra, die in Jonker mee zit, hebben het heel graag dienen. En we hopen dat we jouw takom hier en hier in de zaal weer zorgen. En ik weer aan de tas stel. Dus ik zou zeggen, takom hier.
Yo te miro y se me corta la respiración. Cuando tú me mires se me sube el corazón. Y él en silencio tu mirada dice 1000 palabras. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Bailando, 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 bailando. Ese fuego por dentro me va enloqueciendo, me va saturando. Bailando, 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 bailando. Tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando. Con tu física, tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía. Ya no puedo más, ya no puedo más. Con esta melodía, tu color, tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía. Ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Ahí besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Con tremenda nota. Oh, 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 oh. Bailando amor, bailando amor. Es que se me va el dolor. Yo quiero
C'era una volta un bianco castello fatato, un grande mago l'aveva stregato per noi. Sì, io ti amavo, tu eri la mia regina, per io ti re. Why, why, why? Woo! Why, why, why? Per noi mai niente più cambierà. Tu sarai sempre regina, per io ti re. Why, why, why? Why, why, why? Per noi mai niente più cambierà. Tu sarai sempre regina, per io ti re. Quattro pareti più griglie del fumo di un treno. Questo è il castello che io posso fare per te. Sì, io ti amavo, tu eri la mia regina, per io ti re. Why, why, why? Why, why, why? Per noi mai niente più cambierà. Tu sarai sempre regina, per io ti re. Why, why, why? Why, why, why? Per noi mai niente più cambierà. Tu sarai sempre regina, per io ti re. Quattro pareti più griglie del fumo di un treno. Questo è il castello che io posso fare per te.